we zijn nog met de auto, maar voor geen reis ik altijd met de trekker over. Hier staan heel iets blauwe trekkertjes van Ford en Dexter. Maar toen had ze op laatst zijn, dan kwam altijd te laat. Toen maakte je op bij een spelen bleven, zeiden, maar die had trekker voor even altijd te laat. Het feest te lang begonnen, maar ik kom toen nog een keer aanzetten. Dus toen had ik hem al weer noodzaak om een ding voor te maken. Toen had ik hem al aan tegen auto weg af. Maar er is wel een versje van hoe blauw. Ja, dat is heel leuk man. Ja, de Ford en Dexter Blues. Hier dat versje. Dat komt nog van die onderdruk. Ik ben een lidsboer, stek als 50 kei. Hier geen nargewaasje, geen hield maar ik wil vrij. Mijn lidsblauwtrekker, werken ik niet lang. Ik die gewoon mijn ding en ik gebruikte mijn verstand. Jong zelf, wij zien dan tufte in naar hoes. Hij de mij niet de weg en de Ford en Dexter. Toen kwam de reunminister en die zei dit is aan het. Jongen, je moet nog investeren, want momentan is de wet. Ik moet 300 pissen, ik ga geen beroep meer om de komst. Af jouw grote silo's en die zitten vol met stroom. 3 grote bergisons in bibi achter toes. Maar als je daar een ongeval van de Ford en Dexter. Nachts kijk haast naar het sliepen, haar als een akselriem. Er zitten Friese meisken achter Else weer. En achter Bormans haar met de leiden man met het geweer. Dan in de tas zit vader van de west milieubeheer. De graas waar is het huis, ik ben zo blij naar zijn moe. Maar hij zei, hij is net schieten van die mest grote mis. Ik was zo gek als een dood. Ik ging naar de gemeente, maar ik kreeg geen gehoor. Mijn wief is bij mij bijran, want ik harfjes de maal. Zit je bij de stroom, dus de bank verkocht mijn stal. Ik reken door naar Fransje, alleen riet wie kein woord naar huis. Vertel de psychiater van de Ford en Dexter Blues. Han ging naar mijn bed en begon gewoon op naai. En achter mijn garage er in een hoop jouwe kei. En een schip kan niet blikken en een tijd gaat lang. Maar de meesten die zeggen, het bloed en onverstaan. Maar jongens, dat is in een ondergit, dan steek ik achter het hoes. En dan denk ik nog vaker op voor de Ford en Dexter. Voor de Ford en